Wat is dit voor viool? Deze viool is gebouwd door een Groningse vioolbouwer, Hein Woldring. Waar ik als kind kwam, mijn eerste violen daar verhuurd en later ook kocht. En nu sinds een paar jaar heb ik eentje die echt door hem is gebouwd, door hemzelf. En dat is wel heel bijzonder om echt een lokale viool te hebben. Wat is dit voor project? Waar zijn jullie mee bezig? Wij bereiden ons voor op 3 mooie concerten. Met Mahler 2, de tweede symfonie van Gustav Mahler. Dat is een bijzonder project, want ons orkest Philharmonie de A bestaat 15 jaar. En voor dat project, voor die gelegenheid wouden wij iets speciaals doen. En daarom hebben wij gekozen voor Mahler 2. Waarom? Het is een heel groot stuk, dus het wordt niet heel vaak uitgevoerd. We hebben er een koor en zangsolisten voor nodig. Nou, dat is natuurlijk een fantastische samenwerking. Daarvoor hebben we ook het Noord-Nederlands Concertkoor bereid gevonden. En 2 uitstekende zangeressen die landelijk en ook internationaal bekend zijn. Carina Finke en Aileen Césaire. En in Amsterdam gaan we het derde concert doen in het Concertgebouw. Dus 2 concerten. Eerst in Kampen in de Bovenkerk op de 30ste. Dan in de Oosterpoort, onze vaste thuisbasis op 1 juni. En op 20 juni ons slotconcert in de grote zaal van de mooiste concertzaal van Nederland, het Concertgebouw. En dan is het een samenwerking met het grote Amsterdamse Concertkoor. Het Noord-Nederlands Concertkoor en wij dus. En dat doen we, of de eerste 2 concerten doen we ook nog eens met een hele beroemde dirigent, Ed Spanjaard. Het is eigenlijk onze invaldirigent. Onze chefdirigent Jacob Slachter is helaas ziek geworden. Dus we moesten hals over kop op zoek naar een nieuwe dirigent. En die hebben we gevonden in Ed. Ed is een hele bekende dirigent, landelijk bekend. Heeft grote orkesten gedirigeerd. Is juryvoorzitter van Maestro, het dirigentenprogramma op tv. Dat kennen de meeste mensen wel. We zijn erg blij dat hij op het laatste moment kon inspringen. Dus al met al een heel bijzonder project. Vertel eens over het orkest. Wat maakt de A-orkest dit orkest? Wat is de bijzonderheid daaraan? Het leuke van Philharmonie der A is dat het in principe een amateurorkest is. Dus iedereen in dit orkest heeft in het dagelijks leven nog een andere baan. En daarnaast bereiden wij dus in onze vrije tijd dit soort stukken voor. Daar zijn we doorgaans een half jaar mee bezig. Met repetities op woensdagen. En dat mondt dan uit in een aantal concerten. En stukken als Mahler 2, dat zijn stukken die doorgaans niet door amateurorkesten uitgevoerd kunnen worden. Dat heeft te maken met de omvang. De logistiek, er is erg veel voor nodig. En wij zijn wel ambitieus, dus we proberen het ook goed neer te zetten. En in die zin zijn we denk ik wel een bijzonder orkest. We worden wel aangevuld met professionals. Voor de partijen waar wij normaal gesproken geen muzici voor hebben. En er zitten ook wat oud-professionals in het orkest die ons komen versterken. Of die standaard eigenlijk in het orkest meespelen. Maar het leuke is eigenlijk dat we allemaal amateurs zijn. Wat ben je aan het doen? Ja, we repeteren hier in het Augustinus College, in de kantine. We komen hier te zitten met een enorm orkest. Daar komen allemaal strijkers te zitten. Dat is ongeveer de halve zaal vol. Dan komt er achter een hele rij houtblazers te zitten. Dan komt hier een enorme hoeveelheid koperblazers te zitten. En hier, dat moeten we nog uit het hok halen, komen ongelooflijk veel slagwerkers. We hebben 8 pauken, we hebben een grote trom, we hebben een gong, we hebben van alles. Het wordt ook allemaal door spelers bediend. Ja. En daar, die stoelen moeten ook nog weg, daar komt een enorm koor. Okay. En dat alles onder de leiding van de maestro, die komt straks daar bij die pilaar. En dat is dit keer Ed Spanjaard. Want onze eigen dirigent helaas heeft een ongeluk gehad, die kan niet komen. Maar we zijn heel blij dat hij komt invallen. En hij gaat vanavond met ons de generale doen van Mahler 2. Hoe gaat het nota? Heel leuk.
Het is een geweldige belevenis om met zoveel mensen samen muziek te maken. Maar ja, je moet 3 keer optreden. En Ja. de finale is in een van de mooiste concertzalen van de wereld, hè? Ja, dat is geweldig. Dat we dat mogen meemaken, dat vind ik ook heel erg leuk. In de grote zaal van het Concertgebouw in Amsterdam. Kan je een beetje de zenuwen? Nou, valt wel mee. Ik ben een van de 17 eerste violisten, dus ik ben niet zo zenuwachtig. Maar ik vreug me er wel op. Maar het maakt wel goed, hè? Ja, maar wel goed. Ja. Waar kom je al bij? Ik kom uit Bornbergen, bij Drachten. En hoe kom je hier zo verzeild in dit avontuur of bij dit orkest? Nou, ik speel al best lang mee. En ik heb altijd in Groningen gewoond, dus ik heb binding met Groningen en al vanuit de studie. Want ben er meer mensen uit Friesland dat je mij door? Ja. Wat maakt dit orkest zo uniek dan? Ja, de grootte, het niveau. Dat is het denk ik eigenlijk. Want wat is jouw achtergrond qua muziek? Is het altijd hobbywest of wel echt Hobby. nog wel professioneel? Ja. Nee, hobby. Altijd Ja. viool? Altijd veel. Ja. Ja, van jongs af aan. Wat is het voor stuk, die twaddig? Nou, een heel groot symfonisch werk. Met 2 solisten en een koor. Het is een heel verhaal, die Mahler symfonie. Wat zal ik erover zeggen? Ja. En hij heeft heel veel uit zijn eigen leven erin willen verwerken. Maar het gaat ook over universele thema's, zoals de dood en de opstanding uit de dood en transformatie en dat soort dingen. Ja. Dus het is echt een heel groot werk met een heel groot thema. Hoe is jouw deel daarin? Met jou een prot, met jou onder de bak of net? Nou, de eerste violen, altijd de violen, maar die hebben heel veel te doen. Dus wij hebben een bladzij of 30 of zo te spelen. Dus wij hebben veel. Ja. Dus we moeten flink aan de bak. Iedereen moet flink aan de bak, maar wij ook. Succes. Dankjewel. Ja. Doe maar even, ik volg jou nog even. Als je... Vind ik zo mooi. Straks zit je op de spelen en dan ben je met de stoel bezig. Ja, moet ook gebeuren. Hoi, ik ben Jesse. Vertel me, wat is dit? Ja, dit is Symfonieorkest Philharmonie der A, heet dat zo mooi. En dat is, u zult lust een concert bij me van voorbereiden. Wat voor concert wordt dit? Het grootste concert was het Betinkerkist. 1200 man op het podium. En ik hoop 1500 man in de zaal. Dat wordt een groot feest. Hoe moeilijk is het? De moeilijke kist dat ik niet krijgen. Ik bedoel, er is geen maat hetzelfde bij Mahler 2. Dus iedereen moet op een puntje van de stoel zetten. Ga eerst. Koest het stuk al? Ja, joh. Ja, dit is een bucketlist dingetje voor mij. Ja, zeker. Nou nooit jij er spelen dus? Nee. Op amateurniveau kiest het eigenlijk net zo vier krijgen. Nee. Was je nou lang op studeren op zo'n stuk of net? In die rol, hè? Qua notenbeeld net, maar de souplesse die het nodig heeft voor dat stuk, dat is zo moeilijk. Ja, dat kiest wel 4 woorden uit studeren. Ja. Het is eigenlijk een feestvoorstelling, hè? Vanwege je jubileum eigenlijk. Past dat stuk erbij? Past dat bij je orkest dus? Ja, nee, een mooie kist net krijgen. En ik normaal in het concertgebouw spelen, ja, die heb ik gewoon erbij. Mahler had er zelf staan. Hoe moeilijk het werken. Bent u zelf wel eens als muzikant in het concertgebouw Westerveld? Ja, ik heb het 3 keer eerder spelen, maar dat wie mijn braas bent, dat is net maar een symfonie. Dus dat is net een vergelijkje. Die zaal is fantastisch, hè? Ja, dat is echt geweldig. Ja. Dat zullen we vaker spelen moeten. Wat is dit voor een orkest? Kies het soms goed? Ben al je amateurs of semi-professionals? Hoe maakt dat zien? Ja, er zijn mensen die hebben gestudeerd. Er zijn mensen die ben echt amateur. Ik heb vooropleiding hier, maar dat is bij Blum. En ja, van dokter Anders tot Jan de Stratenmaker zit je bij. Dus ja, dat alles. En waar doe jij erin zitten? Ik speel in persoonlijk en bij de speakerpakken. Dat wie eigenlijk in de 2 clubs waar ik in Grut ben. Waarom moest dat naar dit orkest? Ja, nou ja, het heeft me altijd kriebelen. Toen ik in de vooropleiding zie, wil ik altijd al een symfonie spelen. Ja, het kwam er nooit van. En anderen die belden me een keer op. Die zeiden van,
hoe leert het? We hebben een tuba nodig. Ik zei, nou, maar altijd papier. En nou, zo ben ik heen gebleven. Ja. Mahler, Gustav Mahler. Is dat een favoriete componist van die of is dat stuk wat die Sabaton spreekt? Nee, toen ik nog trompet speelde, toen hier ik mijn eerste cassettebandje al. Dan zie je de highlights van de trompetsolo erop. En dat weer malen 5 en dan malen 2 en alles kwam erin voor. Toen weet ik nou, de eerste zien, denk ik. Ja. Een absolute gruthit, hè? Ja, dat is een van mijn favoriete componisten. Zeker, ja. Jaar geleden leek ik nog een beetje op Gustav Mahler. Echt waar. Ze hebben in het Mahlerjaar 2010 zelfs foto's van mij gemaakt met dezelfde paraphernalia als Mahler en in het programma gezet. En mijn oma heeft Mahler in 1903 een concertgebouw horen dirigeren. En die kon op de 80ste nog het begin van het Himmlische Leben uit de 4e symfonie op toon zingen. En dat heeft indruk op mij gemaakt. Ja, want ik wou u vragen, uw band met Gustav Mahler, maar die is intens, begrijp Die je? is heel intens en er is ook nog een beetje een navrante band. Mahler trouwde op dezelfde dag dat zijn zus trouwde, Justine, die tot dan toe zijn huishouden had gedaan. Justine kreeg 2 kinderen en noemde haar dochter Alma, want dat was de peettante, was de echtgenote van Gustav Mahler. En die Alma was net als haar vader een zeer groot violiste in Wenen. Joods, en die probeerde in de oorlog het kanaal over te komen, maar strandde in Nederland en kende, dat is heel gek, zowel mijn vader als mijn moeder, terwijl die toen nog niks hadden. Dus die hebben alle 2 kamermuziek gemaakt met het nichtje van Mahler. En ze is later in Auschwitz terechtgekomen, heeft het vrouwenorkest opgericht wat vrij befaamd werd en heeft het niet overleefd. En dat waren dus ook herinneringen bij mijn ouders en bij mijn grootmoeder, waardoor ik altijd vrij veel over Mahler hoorde. En ik heb ook vaak als liederbegeleider liederen gespeeld. Het is Knaben Wunderhorn. En daar zitten hier ook flarden van in. Ik heb 5 grote Mahlers gedirigeerd, maar deze voor het eerst. Spannend. Niet verder vertellen, hè? U was gelijk te porren voor, eigenlijk een invalbeurt is het, Ja. hè? Ja. Ja, U kent het orkest denk ik nog niet zo goed. ik ken het orkest. Dit is de 2e repetitie met mij, letterlijk. We hebben zaterdag de hele dag heel fijn gewerkt. Dat was een kennismaking. Maar nu wordt het menens, want dit is eigenlijk de generale. Ja. Over 3 dagen hebben we het eerste concert. En als je 1,5 uur muziek hebt, en je hebt een koor, en je hebt 2 solisten, je hebt 5 verschillende delen, en ontzettend moeilijke orkestpartijen, dan wil je eigenlijk heel veel tijd hebben. Die is er niet. Dus het is ten dele ook een sportieve uitdaging. En een avontuur dus. En een avontuur. Nou en of. Ja. Leest u zo'n stuk helemaal door of heeft u hem eigenlijk voor het grootste deel wel in uw hoofd, zo'n tweede? Het gekke is dat ik het eerste deel heb ik in een eerdere versie van de componist zelf als symfonisch gedicht uitgevoerd. De andere 4 delen heb ik nooit eerder gedaan. En ik had maar 4 dagen om me voor te bereiden. Dat is heel erg weinig. Wat mij altijd helpt, er is ook een uittreksel voor 2 vleugels die Mahler zelf heeft gemaakt. En ik kan dat makkelijk lezen. Dus dan voel je onder je vingers de harmonie en waar het heen wil. Ja. En Maar ik zag u ook zoeken, hè? Verhouding koor, laag, hoog, Ja. Nou ja, de hele dynamiek. Hè? Nee, enorm. Daar komt zoveel op je af. Ja. En het is ook zo, iedereen zit op het puntje van zijn stoel, maar de achterste slagwerker, die weet niet precies wat de tweede contrabas doet. Nee. En de alt in het koor, die kan de eerste violen niet horen. Dus je moet dat als dirigent proberen onder 1 noemer te brengen. En soms lukt het en soms lukt het niet. Of minder goed. Dat geeft een beetje spanning, toch? Ja. Ja. Nou, volgens mij vindt u dat niet erg. Nee. Hoi, ik
ben Adse Boersma. Ik zag een viool. Ja, Wat is dat voor een viool? nou, dat is een hele mooie. Dit is mijn maatje van al 30 jaar, denk ik. Dit is mijn mij. Wat is het voor hem? Hij is heeg bejaard. Hij is uit Noortje 15, uit Parijs. Hoe best er ook aan? Nou, gewoon via een goede winkel ergens in Utrecht, volgens mij, of Amsterdam. Wanneer viel een viool lekker? Speelt hij licht of maakt hij Ja. wat stribbelen? Nou, Hoe viel dat? Hij past gewoon bij die. En het gevoel van strikken hoe de snaar, dat is gewoon zo mooi zacht. En zo fluwelig. En zo, soms ook bieterig. Hè? Dat is in de snaar zetten kist. Dus als dat al hier werkt, dan is het een match. Hoe best bij dit orkest te leren kan? Omdat ik geen Green studeerd. En daarna heb ik in het studentenorkest zitten. En op een gegeven moment kwam ik Ming Santjen, die het nou concertmeester is. En daar heb ik vroeger nog maar in Mira zitten. Ik zei, ik wil wel weer in een orkest spelen. Ik zie het tinken aan de filharmonie daar. Kist dat ik? Hij zei, tuurlijk, dat is mijn concert. Ik ben concertmeester. Dus de week erop zie ik al mij te spelen. Is ooit professional willen worden of is dit gewoon leuk voor erbij? Ik heb wel ooit de ambitie gehad, maar ik ben tegenblierd dat ik nou lekker amateur ben. Maler, de tweede. Ja. Gevonden dus fressen of helemaal nee? Van mij helemaal nee, maar wat een ontdekking. Echt super mooi. Kun je soms schulden wat het bij die doet? Nou, voor mij komt het op een heel mooi moment in mijn leven. Werd eigenlijk ik een soort auferstehung plak vind. En het jouwt mij gewoon een prachtig fundament. De diepte van was al in mei maken hast en dan een nieuw begin. Ja, want het is echt een heel muzikaal verhaal, hè, die tweede. Ja, enorm ja. Ja, zeker. Dat giet van graven die open scheuren naar hemelse sereniteit. En hele stukjes werd het circusachtig is. En op een gegeven moment zei de dirigent, hier moet het heel gewoon klinken. Nou, dat heb ik nog nooit gehad. Een dirigent die zei, het moet gewoon heel gewoon klinken. Spannend zeker. 12 Zeker. fantastische optredens heim, maar de finale is het concertgebouw in Amsterdam, hè? Ja, dat is superleuk. Hoe je ooit jij te spelen? Ik ga er 1 keer maar het Nederlands Studentenorkest spelen. Ja. Nou, waar? En alweer. 26 jaar later. Ja, dat extra spanning was gewoon leuk. Heel erg leuk. Echt een kers op de taart van het jubileum hier. Echt superleuk. Wat is de sfeer van dit orkest? Gewoon meisje en al, gezellig? Ja, Maissenalm, ontzettend gezellig. De pauze is binnen te kwart. Het is altijd gezellig. Iedereen helpt elkaar. Het is dadelijk een netwerk. Dus als je eens een keer iets nodig had, werd er iemand die bij helpen kan, dan wist kind die bel je. Ik boet het orkest en het is gewoon ontzettend gezellig. Nou, heel veel zeggen. Ja.